Nee, dit gaat niet, jongen. Goeiedag. Nou, goeiedag. Goedemiddag. Goedemiddag. Klaas van de Veer Maat de Haan. Ja. Ja, die komen speciaal voor je. Nou, geweldig. Nou, mooi. Want die had een jaren gekregen dat je hem al meer dan 30 jaar het had. Dus Ja. die dus wel al hebben. En dat het joh de laatste keer is. Ja, maar het nog 25 jaar. Wel 24 jaar. Ja, en dan één keer in 6 weken gemiddeld zo'n beetje, hè? Dus hij is eigenlijk dan wat een broekje. Nou, ik had hem geleerd, zei je het al. Ja. Nou, daar ben ik blij mee. We hadden er al gewoon als je er op elkaar en je gas, of ik grijp even een leider op een rij op elkaar. Nou, ik zet hem ook direct zeggen, het is een mooie chauffeur deze mooi, hè? Net de hut. Hij daar van de grond, hè, op elkaar. Ah, joh, hij doet nog niet aan de rare. Ho! Ho! Door het er al. Dat valt door daar. Ik zit je hard net te keren hier. Ah, jongen, stel jongen. Soms dan jet het net. En ik denk, maar goed raar, dan weet er wat er de bedoeling is. En soms zit ik wel wat dwars. Nou, dan raad ik nog even een keer verder. Nou ja, dan komt er de auto bij en dan raast ik klikken het bedje mee. Nou ja, dat kan me niks schelen. Dat maakt me niks uit. Ho! Oh god, hier, zo. Nou, ja. Nee, zo, wat is het? Zo. Ah. Nou, mooi hè? Heb je daar papier? Het wie altijd maar zaak gewoon, maar dat is het net. Daarom een liefst bedankje van je me jarenlange grote inzet. Wilco, Hein, Pieter en Tineke. Nou, mooi. Ja. En net hoorde jij je, denk ik, maar tegelijk. Jongen. Je zet denk hier mijn camera in de kar, hè? Hallo? Jouw, je stiekem wel eens wat extra gas? Ja, ik ga met me op een rij in de karren hoor. Een remje. Nou, dan rijden er op een rij in de karren, hè. En dan raden we wel als een beurt. Ja! Oh. Het zijn idioot, hè? Normaal hebben die dwarren hier. En ik heb het er mooi van achter in gooien. Ja. Maar je zit nou bij de dwarren helemaal vol smitten. Dan mag het er wel heen. Zo, dan komt het ook niet hoor, want hier is schouder heftig, hè. Nou joh, sterke kerel. Zo nou en dan zit er jou een beetje... Ja, hier zit, maar dat doet er altijd, ik ken hem wel. Pak je hem dan wel eens maar op? Ja, ja, zeker weten. Ja. Maar daar sta je er altijd. Je is altijd een beetje benen, vind ik dat mooi. Nou, dan mag er dat maar doen. Pak hem maar weg. Ja, dan mag er hier achteruit heen steken. Nou, dan word ik tegen. Ja, even erbij. Hallo. Eentje verder. Ik ga er zwaaien, dat doe ik hier. Ja jongen. De broek helemaal komt tot de laatste dag. Ja, maar gas! Dames en heren! Ken nou wat harder! Komt ie maar! Ho!